Het voorjaar is intussen een beetje op gang gekomen en de zomer komt er nog aan. Dus iedereen is naar het tuincentrum aan het rennen om natuurlijk eenjarige en vaste planten te kopen om je potten te vullen. Wat is er met je stem? Ja, nou, feestje gehad of zo, denk ik. Het zal daar wel mee te maken hebben gehad. In ieder geval, op het moment dat jij je potten wil gaan vullen, kijk eerst even, wat is nou de situatie in jouw tuin? Of op je balkon, of op je dakterras. Als jij hele kleine potten hebt, die dus gevoelig zijn voor verdroging. Of je hebt potten die op een plek staan met heel veel zon. Kies dan planten die gewoon veel beter bestand zijn tegen droogte. Een aantal planten, en dat zijn met name de grijsbladige planten. Dus als je die ziet, kan je bijna blind meenemen. Grijsbladige planten, die kunnen heel goed tegen droogte. In dit geval is dit de Senecio, de Heligrisum. Maar denk ook aan de lavendel. Die kennen we natuurlijk wel. Of bijvoorbeeld aan de Dianthus. Daar komt zelfs een heel mooi roze bloemetje. Maar je ziet ook dat dat blad behoorlijk grijsbladig is. Dus alle grijsbladige planten kunnen heel goed tegen droogte. Heb ik er hier nog één? Ja, hij is ook grijsbladig, maar hij is ook nog eens een gras. En of je nou een blauw gras neemt, of een groen gras, of een geel gras, of een bontgras, alle grassen kunnen uitstekend tegen droogte. Geldt dus niet alleen voor potten, hè, die je gewoon maar één keer in de twee weken water geeft, of dat ze in de volle zon staan. Maar als jij een tuin hebt op de zandgrond, grassen, grijsbladige planten, heb je veel minder onderhoud, je hoeft minder water te geven en toch groeit het als een dijker. En het is mooi. En wat voor soort grond hebben die nodig dan? Ja, dat is een goeie. Potgrond. Maar mag ik één ding zeggen? Zeg maar. Ja, zeg maar. Dat is eigenlijk beter in een volgend filmpje. Dat wordt namelijk een heel lang verhaal. En dan wordt het een heel lang filmpje. Dus abonneer je nou. En dan krijg je automatisch dat volgende filmpje over potgrond. En over watergeven. En over bemesting. Enzovoort, enzovoort. Tijd voor het volgende filmpje.